En dan doen we ook nog een poging om het allerzeldzaamste en misschien wel het allermooiste dier van Weerhebbewiede te vinden. De mysterieuze grote vuurvlinder. Goedemiddag. Hallo Suzanne. Hallo, Hoi. hallo. Dag. Menno. Suzanne. We hopen dat we iets gaan Vinden. vinden Ja. van de vuurvlinder. Ja, wat goed zoeken voor je. Ik heb het gehoord. Ik doe een beetje mee. Ze zijn heel... je komt ze heel sporadisch tegen. Ja. Oké. Zo. En je blaars aan, ja, dat is goed. Want we gaan de nattigheid in. Nou, het is niet heel erg nat hoor, valt wel mee. Maar we gaan even aan land, hè, dat is zo duidelijk. Ja. En dan even zoeken. Bij een paar planten. Zoeken naar de... Zoeken naar de rups. De rups van de grote vuurvlinder. vuurvlinder. En je weet dat een grote vuurvlinder alleen hier voorkomt, van de hele wereld. Het is een endemische soort en dat betekent dus dat het alleen maar hier voorkomt. Dat is een ondersoort, die heet Petava. Ja. En die komt alleen maar hier voor, de Rottergemeente, Brandenmeer. En je zegt deze ondersoort van de grote vuur komt alleen hier voor? Ja, dus hier in de Rottergemeente en Brandenmeer, dat is een aaneengesloten gebied. Ja. En de wiede wordt ook aangesloten weer, zodat die vlinder dus een beetje de doorgang heeft. En, Maar dat is toch wel heel bijzonder, ja, hè? dat is heel bijzonder. Ja. Ja, dat is heel bijzonder. Er zijn ook heel veel mensen heel benieuwd naar die vlinder. Dus ze zijn ook echt aan het zoeken naar die vlinder. En komen er mensen ook van andere plekken op de wereld hier naartoe om met jou die variant van de grote vuurvlinder te zien? Ja, vroeger handelden ze erin. Hè. De Fransen, de Duitsers en ook de Nederlanders. Die handelden in die vlinders. Het waren natuurlijk bijzondere vlinders. Eenmaal opgezet, Engelsen kwamen ook hier in een naartoe. doosje of zo? Nee, die vangen ze. Proberen toch of ze zelf ook uit kunnen zetten. Tegenwoordig hoop ik dat het niet meer gebeurt. Maar, ja, nou ja, weet je, ze hebben allerlei proeven al gedaan om die vlinder elders te krijgen. Maar dat is gewoon niet gelukt. Nog steeds niet. In Naardenmeer bijvoorbeeld is ook zo'n voorbeeld. Hebben ze ook geprobeerd, is ook niet gelukt. En kom er nou eens achter van wat nou precies de oorzaak is. Hè? Nou ja, waarom is dit zo bijzonder voor die grote vuurvlinder? Ja, nou en daar zijn we dus heel druk mee bezig. Het was voorheen hier een gebied met mooie riviertjes en kruidrijke weilandjes. Hè, naast die riviertjes. En die oevers die waren goed begroeid met allemaal waterzuring. En waterzuring is de waardsplant van de vuurvlinder. De plant waar die... Ja? Daar ligt hij zijn eitjes op, daar zitten de rupsjes op. En daar overwinteren ze. Ja, oké. Heb je ook een plaatje van de grote vuurvlinder? Die heb ik nu niet bij me. Ja, maar dan laten we wel even een paar mooie plaatjes zien. En waar moet ik op letten? Nou, kijk, je hebt hier dus een zuringplant. Een waterzuringplant. Groen en bruin. Dat is deze? Dat zijn deze. Ja. Dat is een groene. Het is een bruine. Nu gaan die rupsjes, kijk, hier kan je dus zien dat er vraat op zit. En dat zijn die lichtbruine plekjes. Deze. Ja. Daar heeft hij zitten eten. Dit ook of niet? Nee, dit is van een andere soort rups. Oké. Dat is een grote rups. En hier is hij van zitten eten. En dan kan hij dus wel door dit blad. Het liefst gaat hij hierin zitten voor de winter. Schutkleur, wordt een beetje bruin. Ja. We kunnen deze nu niet openvouwen, omdat hij helemaal droog is. Dat zou betekenen dat je hem beschadigt. Als hij erin zou zitten. Als hij erin zou zitten, dus dat gaan we dan maar niet doen. Maar we kunnen kijken of hier ergens onderin, en daar heb je nog meer blad, ergens onderin zo'n rupsje zit. En hoe groot is het rupsje? 3 mm, 4 mm. Oh, zo klein? Zo klein. Jee. En jij hebt een geoefend oog, want jij ziet dat heel snel. Je draait om en je zegt, ik zie het al. Ja, ik doe het nou vanaf 2013, dus, en elk plantje draai ik om. Dus je kan wel goed zien, maar zeker aan de vraat. Als ik een rupsje zie of eitjes vind, dan markeer ik het met een stok. Dan weten de rietsnijders die hier het riet gaan snijden, die weten dan dat ze hier met een ruime meter omheen moeten maaien. Ja. Omdat het anders allemaal... En iedereen is wel betrokken? Iedereen is wel betrokken Jawel. Er gaat wel eens wat mis, maar op zich respecteren ze de stokken wel. Ja. Nou ja, een dier dat van over de hele alleen maar hier voorkomt. Ja, dat is toch heel bijzonder? Dat is verschrikkelijk bijzonder. Dus je kan je voorstellen dat ik daar gewoon door gepakt ben. Ja. En denk van, nou, daar wil ik meer van weten. En daar schrijf ik nu een boek over. Komt-ie. Oef. Ja, een beetje spanning, hè?
Ja, ik heb nog wel geweten dat ik hierin kon varen, maar... Het is allemaal dichtgegroeid? Allemaal dichtgegroeid, ja. Vind je dat dan ook niet jammer soms? Ja, dat vind ik soms heel jammer. Ja. Ja, hele mooie kleine vaartjes. Ja, helemaal... Ja. Maar ja, dat verlandingsproces, hè, dat hoort hier. Dat is het sleutelwoord, hè, verlandingsproces. Ja. Impact. En ja. Kijk, hier heb je een paar hele mooie bladen. Dus we moeten goed kijken of dat vraat op zit. Nou, jij kan het toch wel herkennen, hè? Zoeken. Op de steel zitten de rupsjes meestal. Nu. Nou. Kan je wat vinden, hè? Nee, ja, ik zie hier geen groenbruin rupsje. Het kan zijn dat we net te laat zijn. En dat de rupsjes zich voor overwintering in de grond hebben genesteld. Veilig voor hongerige vogels. En wanneer komen ze dan omhoog? April, mei. Het ligt ook een beetje weer aan de weersomstandigheden, hè? Is dat het mooiste moment, de periode dat ze vliegen? Ik vind de ontpopping het mooiste moment. Ja? Zie je dat ook wel? Ja, dat film ik ook en dat heb ik ook gezien. Oh, heb je daar filmpjes van? Ja. Oh, te gek. Dat is leuk. Ja. Kijk, hier heb je een paar eitjes zitten. Hier zit in ieder geval een eitje, maar... Oh, waar? Hier. Dus dit hier is een leeg eitje. Dus hier is een rupsje uitgekomen. Ja, dus ja, hij zou hier ergens moeten zitten. Of ze worden ook gegeten. Of ze worden gegeten, ja. Nee, geen rups? Helaas, ze zijn allemaal de winter ingegaan. Nou ja, dat is dan misschien dan ook een goed bericht. Dan hebben ze zich goed verstopt, Ja, kunnen we dan zeggen. Want ze zullen toch niet allemaal opgegeten zijn? Ja.